Op CBS de Regenboog in Dokkum stier de kachel wat leger en hien alle baan een lekkere warme trui aan. Jood is het warme truiendag en dat betekent dat dan eerst een warme trui aan het waan, omdat het dan en dan mag de kachel wat leger zetten. Nou ja, want dan bespaart yield en dat is ook beter voor de aarde. Dat doen we om de band bewust te maken van de klimaattoestand en datgene wat we de band leren willen. Van hoe dragen we een steentje bij aan een beter klimaat en hoe kunnen we energiezuinig wat ons leven inrichten. En wat vind je ervan dat je hem dat doet, hè? Dat vind ik wel leuk. Omdat er een warme trui aan kist van en dat vind ik wel leuk. Het is gewoon hetzelfde als oren op school, maar ik hou wel van omdat de kachels naar beneden binnengaan. We hebben lessen jong aan de band om dat stukje wat gaat door klimaatbewustzijn en energiebesparing. En waarom doen we dat? Hoe kunnen we dat thuis doen? Wat minder te douchen of dat soort dingen. Alles ten behoeve van een beter klimaat. Daar zijn al je lessen beschikbaar steld. Toch de organisatie van de Warme Truiendag. Dus we hebben squallen daar voor opjong. We hadden over de CO2 hoorn. Dat is stof en dat zit om de aarde heen. En als we dan heel veel met de auto gaan, het vliegtuig, dan wordt de aarde steeds warmer. En het moet natuurlijk in normaal temperatuur blijven. En als we gewoon met de fietsolie gaan, dan wordt het weer heel normaal en dan besparen wij minder energie.